Natuurrijk-project. Nu zijn we bezig met stapelmuren. Met vlinder- en bijenplanten erin. Al het materiaal komt hier uit de tuin zelf. Vorige week hebben we hier die bult grond ingeplant. Die gaan we nog inzaaien. De planten staan een beetje ver uit elkaar nog. En dan zaaien we hem in met inheemse wilde planten. Net zoals wat er nu al staat. Maar dit bloeit volgend jaar nog gelijk en dat andere duurt net wat langer. Nou, alles is losgestapeld. Veel verschillende materialen. Grasklokje. Vlasleeuwenbek. En hier hebben we wat natuursteen bij elkaar gestapeld. Overal gangen en kieren. Volgende keer deze muur nog verder opbouwen. Dat rode of arme zand, dat is uit de vijver gekomen, uit het graafwerk van de vijver. De waterplanten zijn enorm goed gegroeid in een korte tijd. Ook de zuurstofplanten in het water doen het heel goed. Dus het water is ook mooi helder. En oeverplanten zijn heel mooi gegroeid in een korte tijd, moerasplanten. Folievijver. Het enige waar je de folie nog ziet, is dit randje. Voor de rest is het aan twee kanten bedekt met zand. Ja, bovenin waterpest, averkruid en nog een trap dieper, daar staat glanzend fonteinkruid. Hier hebben we een stukje wat hoger. Hier is het dus niet nat, hier is het vochtig. Daardoor kun je weer net wat andere planten kwijt. Deze planten staan liever niet altijd nat. Nou, zwanenbloemen ontwikkelen heel mooi. Dus ik ben benieuwd of die volgend jaar mooi bloeien. Alles breidt zich al uit in die korte tijd. Die bultgrond die hebben we ingezaaid met G1, schrale bloemenwengselmengsel met wat raadlader erin. Om het gras tegen te parasiteren. Deze bult gaan we voor binnenkort nog even inplanten, gedeeltelijk, en de rest inzaaien. Dus al het materiaal wat we hier tegenkwamen, wat er links en rechts in de tuin lag, stukken beton, allerlei straatwerk, een oude betonblok van een of andere boer. Varkensrooster, wat is het? Of is het een fiets? Varkensrooster, denk ik. En dan hebben we heel veel leuke steentjes, natuursteen. En we hebben mooi alles op zithoogte gebracht. Dan kun je uiteindelijk hier lekker droog over de vijver kijken. En deze muur kun je mooi met de voetjes in het water gaan zitten. Planten trekken goed aan. Ook de planten in de muur zijn al flink gegroeid. Water is nu nog een heel klein beetje donker, maar als de zuurstofplanten zich goed ontwikkelen, dan wordt het echt helemaal kraakhelder.
In het midden hebben we de vijver iets dieper gemaakt dan normaal, zodat je gewoon in het midden rustig kan zwemmen. Het is geen zwemvijver, maar een vijver waar je rustig in kan zwemmen. Dus je moet, de planten moeten eerst nog allemaal goed aangroeien en zo. En dan zou het misschien wat meer kunnen, maar in principe als je rustig zwemt, dan hebben de planten en de dieren er geen last van. En dan heb je mooi schoon water, zonder filter of pomp. Zuurstofplanten die zorgen ervoor dat het water helder blijft. En de oever- en moerasplanten zorgen voor diversiteit en voor een goede balans. En die halen heel veel voedsel uit het water, waardoor het water ook wel eens mooi helder blijft. Nou, heel mooi project. Onlangs was het alleen maar brandnetels, haagwinden en gras wat hier stond. Dus ik hoop dat het een beetje schraal blijft. Dan wordt het echt een heel mooi geheel. Volgend jaar, juni, dan ziet het er echt prachtig uit.